bedrijf omvat verschillende onderdelen. Van origine verkopen we een totaalpakket AGF. In de loop der tijd aangevuld met een breed assortiment streekproducten. Ja. Ongeveer 90% van de producten die wij verkopen ook daadwerkelijk streekproducten zijn. Daarnaast hebben we een minicamping van 25 plaatsen. Nou, dan vinden we ons hier in het nieuwe gebouw, wat opgetrokken is uit duurzame materialen. De wanden zijn opgetrokken onder andere uit stroombalen en met leer besmeerd. Dat levert een hele hoge isolatiewaarde op. Ja, houdt ongeveer in dat we met 6 kub gas per etmaal kunnen we de ruimte, de inhoud van ongeveer 800 kub, kunnen we op 20 graden houden. En, ja, de temperatuur komt überhaupt niet onder de 12 graden. En de ongeveer uitgaande van een buitentemperatuur van 0 graden. Daarnaast zijn er op ons bedrijf nog verschillende kleine boerderijdieren aanwezig, waar kinderen mee kunnen spelen. En heel veel andere speelattributen. We hebben een uit natuurlijk materiaal opgebouwde speeltuin. Proberen we de kinderen ook altijd nog wat educatie bij te brengen ten aanzien van de dieren of ten aanzien van de gezonde voeding, streekproducten. Dan hebben we achter onze camping in ons bedrijf nog een stuk eigen natuurgebied. Het natuurgebied omvat 2 hectare. 1 hectare daarvan is grasland worden begraasd door koeien waar je echt op en ook mee kan komen staan. Het andere gedeelte is aangeplant met hout. Door die aanplanting zijn we op termijn zelfvoorzienend qua kachelhout. Verder zijn we maatschappelijk betrokken bij verenigingen door middel van een eigen spaarvarkenactie. En we organiseren zowel vanuit onze eigen onderneming of vanuit de vereniging maatschappelijke activiteiten. Tot slot zetten we ons eigen in voor producenten van streekproducten in Brabant. We hebben een concept ontwikkeld, een shop-in-shop, die we bij diverse winkels in Brabant neer willen gaan zetten. Nou, we denken dat we bij onze onderneming klaar zijn voor de toekomst. En ja, voor de steeds grotere eisen die de consument stelt.